Minister Ramdien, vandaag was er een OAS-vergadering. Dat klopt, we hebben de OAS-algemene vergadering is vandaag begonnen. En dat gaat 2 dagen door. Het is virtueel gehouden, dus wij doen mee vanuit Paramaribo. U hebt toegesproken? Ja, ik heb vandaag de dialoog met de permanente waarnemers. De OAS heeft 35 lidstaten, maar heeft bijna 70 waarnemers ook. En die verschaffen veel steun aan de organisatie. En in dat verband is er dan altijd een discussie. En ik heb die vandaag toegesproken bij de inleiding. En mijn visie is geweest dat we op weg zijn naar een nieuwe internationale orde, waarbij de rollen en de relaties tussen verschillende landen heroverwogen moeten worden, geherijkt moeten worden. Omdat gebleken is dat internationale solidariteit en internationale samenwerking niet altijd geleid hebben tot die evenwichtige benadering voor alle landen. En dat is eigenlijk de hoofdlijn geweest, dat we moeten gaan naar een nieuw multilateraal systeem in de wereld. En hebt u het met enige heimwee meegedaan aan deze OAS-vergadering? Nou, in zekere zin wel. Ik heb natuurlijk 10 jaar was ik verantwoordelijk voor het organiseren van de algemene vergadering. En dat hebben we met plezier gedaan en met succes ook. Dus het was even weer wennen vanuit een andere positie deelnemen aan zo'n vergadering. Maar het is prettig ook om te zien dat de mensen nog weten wie de vorige ASG was. Ja, dat zou wel erg zijn als ze dat waren vergeten zo gauw. Minister Ramdien, er gaan heel veel apps doen de ronde over Dubai en Surinames deelname. Als u dat kort kunt uitleggen wat er aan de hand is. Men zegt dat er een 1 miljoen US dollar ervoor uitgetrokken is voor uw Libanese vrienden. En dat het onbegrijpelijk is dat men zo lichtvaardig omgaat met 1 miljoen dollar. En dat er blijkbaar niet zo goed wordt omgegaan met het geld. Als u dat in het kort kunt uitleggen. Ja, graag. Ten eerste, men houdt van uitspraken doen die ongefundeerd zijn. Het gaat niet om 1 miljoen. De Raad van Ministers heeft goedgekeurd een bedrag van 900.000. En dat is bedoeld voor deelname over een periode van 6 maanden. Dus u moet weten dat dit bedrag sowieso niet is opgemaakt. Het is noodzakelijk voor de participatie over een periode van 6 maanden. Dat is 1. 2 is een deel van dit bedrag gaan we terugkrijgen. Omdat ik op zoek ben naar sponsoren internationaal. En ook vanuit het bedrijfsleven, zodat we een deel terug kunnen winnen. En ten aanzien van Libanese vrienden. Ik ben vrienden met een ieder in Suriname, maar dat heeft op dit moment doet dat niet ter zake. Het gaat erom dat we de middelen zo effectief mogelijk besteden. En er is een voortraject geweest waarbij er creatieve input is geweest van verschillende personen. Die fase is afgerond. Nu is er een andere leiding dat meer vanuit de overheid is. En dat is alles wat is gebeurd. En in termen van de participatie in de komende periode, de president zal met een delegatie deelnemen. Met name op de nationale dag, welke op 27 november valt in Dubai. Dat is de dag die is aangewezen om als Surinaamse nationale dag onszelf te presenteren, zal hij participeren. Maar ook daar zal een deel van de kosten door de organisatie gedragen worden. En daarmee zijn we ook nog bezig. Dus wederom, men moet toch even wat meer informatie afwachten voordat men conclusies trekt. Maar klopt dat iemand die in de organisatie zit ontslagen is vanwege gelden die misbruikt zijn? Nee, er is absoluut geen sprake geweest van misbruik van gelden en niemand is ontslagen. Het is wel zo dat het creatief team onder leiding van een persoon die erg goed is en goed werk geleverd heeft en die in toekomstige projecten weer betrokken zal worden, zich teruggetrokken heeft. Omdat, zoals ik al eerder zei, die fase is nu afgerond. We gaan nu in de fase van management. Een groot deel van het creatief werk is alleen maar de voorbereiding. En de rest is wat we noemen management en onderhoud. En hoe ziet u erop toe dat het geld goed gebruikt wordt? Want er zijn rapportages. Kijkt u, het valt allemaal onder de comptabiliteitsregels. Dus er worden maandelijkse rapportages gedaan over de besteding van het bedrag tot op de detail met alle bonnen. En het ministerie van Financiën is daarbij nadrukkelijk betrokken.
Er zijn verschillende procuratieouders. Het kan niet zijn dat één persoon gelden uitgeeft, maar verschillende personen moeten daarvoor tekenen. En toch worden er berichten verspreid alsof u aan de haal bent gegaan met $1 miljoen. Ja, kijk, ik ben ondertussen gewend geraakt in de afgelopen maanden aan veel wat gezegd wordt, wat niet onderbouwd is. En men wil daarmee een sfeer creëren. Ik heb dat vorige keer ook gezegd. Hoe meer succes deze regering heeft, hoe meer we onszelf presenteren met een traject dat succes zal hebben, hoe meer kritiek we zullen krijgen. Ik vind het alleen maar een bedienend maat dat men op deze manier bezig is. Dank u wel, meneer Ramdien.